Maar dan ga ik in beeld komen nu, hè? Zal ik in Herman van de Zanden doen? Kom je er voor? Zo? Hoe lang nog? Nu, hè? 40 seconden. Van de C-centrale. Moet je niet actief binnengekomen als vrijwilliger. Verzorgd internetverbinding houden. Dat je niet gewoon helemaal tot Goedenavond allemaal. met een duidelijke mening. Goedenavond allemaal, beste kijkers online. Dit is even geïmproviseerd. We dachten van, we gaan gewoon live met ons literair café vanavond. Zoals aangekondigd al op de Café Rosé website en op cclimburg.nl hebben we vanavond literair rosé. En we hebben een speciale literair rosé, want naast vaste gasten die hier hun eigen werk komen presenteren, hebben we ook een boekpresentatie. En een boekpresentatie door Mario de Vouwes over zijn nieuwe boek dat hij geschreven heeft. Daar ga ik later met hem in gesprek. We hebben onder andere Roy Blazer, die gaat eigen werk voordragen, eigen gedichten. Michel Weerts gaat gedichten voordragen. We hebben John Marten, die gaat een eigen geschreven stuk voordragen. En Stefania Belling heeft een gedicht. Nou, we gaan gewoon beginnen. En ik wil Roy Blazer naar voren roepen. Neem plaats. Roy is een van onze vaste gasten in het café. En
heeft toch wat schrijftalent. En dat wil hij jullie graag laten horen. Het eerste gedicht dat ik heb, dat heet Gedachten. Dat heb ik eigenlijk geschreven toen ik een keer in Café Classic was voor het was een open podiumavond. En opeens kreeg ik de ingeving toen een liedje gezongen werd. Gedachten. De gedachten die door me heen stromen. Wanneer ik jou weer zie. De blik van elkaar terugzien, zonder het te beseffen. Dat het gevoel meer is dan alleen maar vrienden. Terwijl ik het me nog niet voor ogen zie en mijn gedachten op tilt slaan. Jij opeens voor mij verschijnt en een praatje met me maakt. Ik die verlegen reageer en jij die lieflijk naar me lacht. Is dit verliefdheid of droom ik nog? Wat het ook is, ik wil niet dat het stopt. Leef in het moment en geniet van de kleine momenten. Laat de gedachten de vrije loop en blijf je eigen. Dat was het eerste gedicht. Het tweede gedicht wat ik heb, dat heet Mijn Held. Dat heb ik een keer geschreven toen ik aan iemand terugdacht die veel voor me geweest is. Mijn held ben jij. Op jouw schouder kan ik leunen. De held van mij, je staat altijd voor me klaar. Mijn held, ja jij. Hoe komt het dat jij me helpt? De held ben jij, waar ik naar verlang. Mijn held, heb jij. Word ik ook zoals jij later? De held van mij, dat ben je zonder enige twijfel. Mijn held van mij, wat moet ik zonder jou? De held van mij, ook ik ben er voor jou. Het derde gedicht dat ik heb, dat heet Acceptatie. Acceptatie in het algemeen belang, maar ook gewoon, zoals we allemaal wel meemaken, gewoon acceptatie over de diversiteit, over hoe je bent en hoe je wilt zijn en of je ook zo mag zijn. Acceptatie. Hoe kan ik het overleven als ik het altijd bij me draag, terwijl niemand weet hoe ik me voel? Hoe kan jij het weten als het niet zichtbaar is, ondanks dat het er wel is? Hoe kan ik mezelf zijn als ik me niet fijn voel, hoewel ik dat niet laat merken? Hoe kan jij mij helpen als je niet doorhebt dat er iets is, terwijl ik mijn masker weer op heb? Hoe kan ik me nog zo onzeker en onveilig voelen, ondanks dat ik vrienden heb die om me geven? Acceptatie begint bij jezelf. Later zijn anderen aan de beurt. Leer eerst van jezelf houden voordat een ander in je hart toelaat. Dat plekje voor jezelf in je hart is juist zo belangrijk. Bedankt Roy. Je komt dadelijk nog een keertje terug, zoals we hebben afgesproken. Is goed. Nou, dan wil ik de tweede naar voren gaan roepen. En dat is dan Michel. Michel zal ook 3 gedichten voordragen. En ja, Michel is ook een vaste bezoeker hier. En we gaan gewoon eens luisteren wat hij allemaal heeft opgeschreven. Ik heb 3 gedichten, die zijn van Roy Blazer. En ik ga proberen ze voor te lezen, want het is de allereerste keer dat ik dat doe. Vriend. In vriend ziet je eerste traan, vangt je tweede op en voorkomt je derde. In vriend help je er bovenop te komen wanneer je negatief dreigt te gaan en je wil opgeven. In vriend laat je voelen dat je ook belangrijk bent, al was je het vergeten. In vriend kijk van een afstand om te zien of je het alleen kan en springt bij wanneer nodig. In vriend laat je in je waarde, zeg dat je ertoe doet en blijf aan je zijde. In vriend verlies je niet als je een tijd geen contact hebt. Die is er voor het leven. Tweede gedicht, dat heet Uniek. Iedereen is uniek. Je kan er anders uitzien of andere gedachten hebben. Dat maakt je niet minder dan anderen. Dus vergeet niet, wanneer iemand je uitscheldt of mentaal mishandelt, je bent een beter persoon. Door te zijn wie je bent, verschuil je niet, want je bent uniek.
De derde heet Kerst. Kerst staat voor de deur. Daar komt de kleur. De tijd van samen zijn, dus schenk wat wijn. Vreugde om ons heen, dat zie je toch meteen. Laat het maar sneeuwen, al duurt het eeuwen. De tijd van liefde is nabij, dus blijf gasvrij. Eens per jaar kan je uitpakken, start maar met koekjes bakken. Begin met geven, zodat je kan leven. Dat was het. Weer 3 werken van Roy. Dus heel mooi dat Michel dit wilde brengen. Nou, dan hebben we Stefania. En dat is, Stefania die heeft zich spontaan aangemeld vandaag. Stefania ken ik al heel lang. Toch? Ja. Echt al heel lang. En ik ben echt benieuwd wat je hebt opgeschreven. Kun je er wat over vertellen voordat je begint? I chose to do it in English since it's easier for me. But I wrote it when I was in a pretty dark place mentally and was struggling a lot with depression and had to wear a mask. So this poem is also called Silent Tears. I suffer, but the pain is mine to keep. I'm tired, but I can't sleep. I talk, but no one can hear. My screams reach no ear. Happiness is what I want to feel, but is happiness even real? Love is a strange thing. What is actually its meaning? Being kind is what I try, but my feelings are a lie. I'm used to wear a mask, but still, it's a hard task. My mask is cracking, strength is what it's lacking. It's one of my fears while I'm in silent tears. Dankjewel. Klopt inderdaad. John, waar is John heen? Daar is John, ja. Ja, durf je? Dan hebben we John. Ik heb nog nooit voor de camera gestaan. Ja. John vindt dit heel spannend, heeft hij al gezegd. Of niet? Nou, valt mee. Oké. John is onze barmanager. Dat zegt hij heel graag. Maar John kan ook wat schrijven. Dus ik ben benieuwd. Ja. John. Nou, ik zeg altijd zo, er zijn geen goede en geen slechte gedichten. Een gedicht dat komt van gewoon uit je hart en dat is goed voor degene die het schrijft. Ik heb dit gedicht geschreven toen ik om mijn 48e pas uit de kast kwam. En dat beschrijft een beetje mijn gevoel. Dat heet ook Masker af. Alles gaat nu beter. Alles gaat nu goed. Leven zonder masker is alles wat het doet. Nu kan ik weer stralen, omdat mijn pijn is verzacht. Ik kan nu weer geloven, omdat mijn mond weer lacht. Het masker gooi ik weg. Ik kan het beste zonder leven. Nu kan ik mijn dromen achterna en kan ik weer vrolijk verder leven. Er zijn ook periodes in je leven dat je verdriet hebt en dan kun je dat ook op papier zetten. En dit gedicht heeft zonder jou. Ik hoor en ik zie je overal. Hoewel ik weet dat je er niet meer bent. Ik weet dat je nooit meer terug zal komen. En dat het leven zonder jou nooit wendt. Maar elke nacht fluister ik jouw naam. In de hoop dat er een wonder zal gebeuren. Maar je bent hier niet meer. En dat zal helaas ook nooit gebeuren. Ik denk elke dag alleen aan jou. Aan hoe stil het hier en nu is. Ik zal je nooit meer vast kunnen houden. Of je kunnen vertellen dat ik je ontzettend mis. En ik weet niet hoe ik verder moet. In een leven zonder jou. Ik kan jou niet vergeten. Omdat ik nog steeds heel veel van je hou. Het volgende is geen gedicht, maar is een verhaal. Ik schrijf ook wel verhaaltjes. Ik heb kinderverhalen geschreven, maar ook
fantasieverhalen. En mijn verhalen hebben meestal altijd een kleine twist aan het einde. Dus ik hoop dat het leuk is. Ik ga hem opzetten. Toos en Pieter hadden een fijn leven. Zij kenden elkaar al van de middelbare school en waren meteen voor elkaar gevallen. Beide ouderparen hadden eerst hun twijfels. Maar aangezien ze elkaar bleven opzoeken, legden zij er al snel bij neer. Na hun studie, Toos als operatiezuster en Pieter als accountant, gingen ze een verbinding aan. Het werd een groot sociaal event. Ze betrokken een leuk huisje in een buitenwijk en werkten beide hard, dromend van het ultimate leventje. Na 5 jaar hard ploeteren, een groter huis met zwembad in de tuin, beide een fonkelnieuwe auto en een leuke spaarcent, vonden ze dat het tijd wordt om aan kids te denken. Alleen na een jaar proberen, nog geen resultaat. Gelukkig had Toos connecties in het ziekenhuis, waar bleek dat het moeilijk zou worden. Ze had een zeldzame aandoening en via kunstmatige inseminatie zouden ze 1 shot hebben. Hemel zij dank, dachten ze beiden toen het lukte. Ze zouden eindelijk een compleet gezin vormen. Jan werd op eerste kerstdag geboren. Mooier kon het niet zijn. Nu zou elke kerst een speciaal feest worden. Hij groeide op met alles wat zijn hart begeerde. Zijn moeder las iedere wens van zijn lippen. Gelukkig had hij de looks van zijn vader. Lang, blonde krongen, blauwe ogen. Al vanaf de middelbare werden alle meisjes die hem achterna zaten door Toos gekeurd als eventuele partners. Maar niemand kon de toets doorstaan. Niemand vond ze goed genoeg voor haar zoon. Jans 21e verjaardag werd een groot feest. Alle vrienden en bekenden waren uitgenodigd. En Toos was de trotse moeder. Haar zoon liep kooschappen in het ziekenhuis en zou chirurg worden. Dat was haar wens. Jan was liever muzikant geworden. Maar zijn moeder had een ijzeren wil. De dag na het feest vond ze dat ze zich maar eens op een nieuwe outfit mocht trakteren. Dat had ze wel verdiend. Zoon Pieter zou de rommel maar opruimen. Moe van het shoppen liep ze door het park en ging op een bank zitten. Even nagenieten van sociaal succes. Rondkijkend zag ze plots een scene die ze meteen afkeurde. Naast een boom stonden 2 jongens elkaar te zoenen. Bah, stelletje mietjes. Ook nog een zwarte. Maar dat was haar Jan. Geheel uit haar doen, als een zombie, zocht ze haar weg naar huis. Haar Jan een flikker? Dat kon niet. Dat mocht niet. Haar droom dan. Thuisgekomen gooide ze resoluut haar inkopen op de gang en liep regelrecht naar Jans kamer. Pieter, die net uit de keuken kwam, ging er verbaasd achteraan. Wat is er, vroeg hij, toen Toos spullen van Jan in een grote tas aan het pakken was. Onze zoon is een flikker en die wil ik niet in mijn huis hebben. Hij gaat eruit. Maar Toos, het is onze zoon. Je kunt hem nog niet zomaar op straat zetten. Hou je mond, hij gaat eruit. Pieter was al jaren geleden gestopt met er tegen te spreken. Het werd een drama. In blij thuiskomende Jan veranderde in luttere momenten in een huilend hoopje mens. Nog steun zoekend bij zijn vader verliet hij uiteindelijk het ouderlijk huis. Kil nagestaard door zijn moeder, met gemengde gevoelens door zijn vader. Het werd een kille kerst dat jaar. De verstandhouding tussen Toos en Pieter verslechterde ziende ogen. Toos was bijna nooit meer thuis, zocht naar haar werk vertier elders of shopte erop los. Pieter zat alleen nog maar thuis, kwijnde weg en zag nergens meer vreugde in. Hij miste zijn zoon. En het onvermijdelijke gebeurde. Op zekere dag kwam Toos thuis met de mededeling: ik wil scheiden. Aan jou heb ik niets meer. Ik heb iemand gevonden waar ik tenminste plezier mee heb. En ja, ook dat. Zou de prijs stellen dat je ergens anders ging wonen. Want ik wil het huis, sorry. Pieter was al een gebroken man, dus had geen verweer. En zo vond hij zichzelf terug op een klein kamertje in een pension. Het ging steeds verder bergafwaarts. Moest een auto verkopen om een advocaat te betalen. Werd ziek, verloor zijn werk
en was bijna door zijn laatste geld heen, terwijl de huur voor de deur stond. Het was oudejaarsmorgen toen hij doelloos door de stad liep. Op een bank zat een zwerver die om wat kleingeld vroeg. Ach, ja, dacht Pieter, misschien zit ik hier binnenkort ook wel, en gaf de man al het kleingeld welk hij had, wat een lach op diens gezicht toverde. Volgens mij is dit uw geluksdag, zei de man. Let op mijn woorden, het geld begint te tellen. Mijn geluksdag? Die is ver te zoeken, was zijn enige reactie, en hij liep door. Hij kwam langs een tabakzaak en moest om een bord heen waarop stond: laatste kans voor een staatslot. Wordt u de nieuwe miljonair? Mijn geluksdag. Nou ja, of ik nou vandaag of morgen op straat sta, heb ik tenminste nog iets geprobeerd. Liep naar binnen en kocht een lot. Met zijn laatste €50 en een lotrijker ging hij terug naar zijn kamertje. Bracht de avond door met een goedkope fles wijn en een zak chips en viel ver voor middernacht in slaap. Zo hoefde hij gelukkig niemand nieuwjaar te wensen. Het was een 3 januari toen hij weer langs de tabakzaak kwam. Er hing een bord voor het raam. Hoofdprijs staatsloterij hier gevangen. Geluksvogel, dacht hij, toen hem inviel dat hij ook nog zijn lot in zijn binnenzak had. Wie weet was hij €5 rijker. Het was druk in de zaak en hij wachtte geduldig op zijn beurt. Toen de juffrouw het lot had aangenomen, wilde hij bijna alweer weglopen, niets verwachtend. Toen zij verkleurde, weer naar het lot keek en zei: "Een moment, ik ben zo terug." Vanaf de achterkamer kwam ze terug met de eigenaar. "Loopt u even mee?" En verbouwereerde Pieter meenemend. Achter de winkel was een grote keuken. "Ga even rustig zitten," zei de man. Wat is er aan de hand?" zei Pieter. "Ik heb niks gedaan." "U heeft het winnend lot." Pieter schudde verward zijn hoofd. "Hoe bedoelt u?" "U bent de winnaar van 12 miljoen. Het duizelde Pieter. En vanaf dat moment gingen de zaken weer bergopwaarts. Maar niet te gek. Hij kocht zich een klein appartement, vond weer werk en bleef toch met een leeg gevoel zitten. Hij leefde van dag tot dag, deed geen gekke dingen en hield zich afzonderlijk. Het was alweer bijna kerst en hij maakte zich op voor weer enkele stille, eenzame dagen. Bij wijze van uitzondering ging hij voor 1 keer naar een kerstmarkt in de buurt. Wie weet kwam dan het kerstgevoel een beetje terug. Hij slenterde door de drukte van de kraampjes en raakte vermoeid. Even pauzeren, glaasje glühwein misschien. Toen hij zich in paviljoen naar binnen geworsteld, een drankje had bemachtigd, vond hij gelukkig in een hoekje nog een plaatsje. Even de voeten laten rusten. Nippend van zijn glühwein keek hij rond in de massa. Allemaal vreemden, allerlei nationaliteiten. 3 tafeltjes verder zat een donkere man die zijn parelwitte tanden blootlachte. Hij had kort zwart kroeshaar en bijna zwarte ogen. Juist die ogen hadden een soort aantrekkingskracht. Naast de man zat een jongere versie, waarschijnlijk zijn zoon. Tegenover hem, met de rug naar hem toe, zat een blanke jongen met blonde krullen. De adem stokte hem in de keel. Was dat? Kon dat zijn? Nee, dacht hij, ik zie spoken. Dat is niet mijn Jan. Maar toch, het postuur, die houding, dat haar. Langzaam stond hij op en liep in een richting. De donkere man had iets door en keek alert. Jan? Zei hij onzeker. De jongen draaide zich om en verschoot. Pap? Ben je het echt, Jan? De tranen stroomden over zijn wangen. Voor hij het wist, had Jan een beet gepakt en knuffelde hem bijna dood. De vreugde kon niet groter zijn. Hij werd voorgesteld als zijn vader. En van de andere kant als Simon, zijn vriend. En Matthew, diens vader. Het werd een geweldig weerzien, kwamen niet uitgepraat. Hij merkte wel op dat Matthew hem constant in de gaten hield. Dat verwarde hem een beetje, gaf hem een raar gevoel. Ze gingen ergens samen eten en Pieter trakteerde. Onvermijdelijk kwam het moment dat hij afscheid moet nemen. Hij moest naar huis. Waarom blijf je niet bij mij logeren? Lachte Matthew, geheimzinnig. De jongens blijven ook over. Hoewel beide jongens even vreemd opkeken, waren ze wel enthousiast en zo werden Pieters tegenstribbelingen van tafel geveegd.
Thuis bij Matthew trokken de jongens zich al snel terug op hun kamer. Pieter hopeloos achterlaten, niet weten wat hij moest doen of zeggen. Hij was geen gezelschap gewend. Het gesprek dat op gang kwam, ging over Jan en Simon. Dat het zo goed ging tussen die twee. We hadden het niet zien aankomen, zei Pieter. Maar mijn ex was de oorzaak dat Jan moest vertrekken. Heb er veel verdriet van gehad. Ja, zei Matthew, wat van binnen zit, komt er ooit eens uit. Ze gingen ook bij mij. Jij? Vroeg Pieter. Ben jij dan ook? Matthew knikte alleen maar, glimlachte en zei, kom, het is bedtijd. Terwijl er 1001 dingen plots door zijn hoofd spookten, schokte hij verlegen achter Matthew aan naar diens slaapkamer. Toen de jongens morgens aan de ontbijttafel zaten, viel hun mond open van verbazing. In de opening van de slaapkamerdeur stonden Pieter en Matthew, hand in hand in hun shorts, verliefd lachend naar elkaar. Dat was hem. John, dankjewel. Zo zie je maar, een barmanager kan ook verhalen schrijven. Je komt dadelijk nog terug? Ik heb een half uur geloof ik aan gebruikt. Nou, we gaan dadelijk wel even kijken. Mario, kom eens naar voren. En nu ga ik hier ook gewoon zitten. Want zo staan is een beetje onhandig. Ja. In het Nederlands, dat zijn we niet gewend. Toch? Nee. Goed. Nou, welkom. Dankjewel. Een beetje op een iets andere manier dan we ons hadden voorgesteld. Maar toch leuk dat je er bent. Prima. En dan mensen die je hebt meegenomen. Want je zit hier niet voor niks. Dat klopt. Ja. Pak je microfoon ietsjes dichterbij. Ja. Ik kan hem ook wel zo. Ja, kijk. Dan horen de mensen hier wat beter. Want je hebt een boek geschreven. Ja, klopt. En eigenlijk 2 maanden geleden begon je mij berichten te sturen. We kennen elkaar wel langer natuurlijk. Maar je begon me berichten te sturen dat we eens moesten praten. Ja, Want je had iets gemaakt en dat wilde je heel graag met ons delen. Ja. En toen bleek dat je een boek had geschreven en daarom zitten we hier. Klopt inderdaad. Maar voordat we beginnen eigenlijk, wie ben je eigenlijk? Ik weet het wel een beetje, sommige mensen hier ook, maar stel jezelf eens even voor. Ja, ik ben Mario. Ik ben geboren in Maastricht, een aantal jaar geleden. Ik woon nu in Margraten, dus ook niet heel erg ver. Maar ik heb ook aan de hotelschool in Maastricht gestudeerd. En gewoon om op schrijven terug te komen, heb ik eigenlijk altijd al dingetjes geschreven van vroeger, kleine stukjes. Altijd mijn fantasie gebruikt. Ik vond dat gewoon leuk, fijn. Ik kon daar mijn fantasie in kwijt en mijn creativiteit. Ja. Dus eigenlijk ben je altijd een beetje bezig geweest met schrijven? Of, Ja, eigenlijk wel. Eigenlijk wel. En toen dacht je in één keer van, ik ga wat serieuzer aanpakken? Of, Nee, dat liep eigenlijk vanzelf. Op een gegeven moment had ik verhaaltjes verzonnen en van kortere verhaaltjes werden het steeds langere verhalen en op een gegeven moment kwamen er een aantal hele lange verhalen uit. Mm-hmm. Dus ja, dit boek is daar een voorbeeld van. Ik heb het ook eigenlijk al een hele tijd geleden gemaakt. Ongeveer 10 jaar geleden heb ik het al geschreven. Ja, en ik vond, op dat moment had ik niet de behoefte om dat ook uit te geven. Ik had eerder vond ik dat leuk om te doen. En het was ook meer voor mezelf, om gewoon mijzelf op een creatieve manier te uiten. Omdat ik gewoon, ik heb naast, ik werk gewoon. Dus naast mijn baan heb ik dan ook een manier nodig waarop ik iets creatiever kan zijn. En dat vond ik in schrijven. Ik heb ook wel geprobeerd met fotografie, bijvoorbeeld, ook met tekenen, et cetera. Maar dan met fotografie vind ik altijd dat ik dan, als je een moment wil vastleggen, of als je een bepaald gevoel wil overbrengen, dat ik altijd te laat was. Daar zijn andere mensen gewoon veel beter in. En met tekenen heb je een bepaalde
kundigheid nodig die ik gewoon niet heb. En bij het schrijven heb ik dat wel, denk ik. En daar kan ik heel erg een bepaald gevoel, een bepaald karakter maken. Dat vind ik wel. Dus vandaar dat ik ben gaan schrijven, ja. Oké, want het boek dat is natuurlijk een bepaald genre. Wil je je alleen maar met dit genre gaan bezighouden of zeg je van ik ga met van alles en nog wat bezighouden? Ja, dit is een young adult boek. Het heet 17 zijn is vreed en het gaat inderdaad over een jongen die worstelt met zijn geaardheid, met zelfacceptatie. Hij is echt heel erg, kijkt hij naar de normen en waarden in de samenleving op dat moment en hij voelt dat hij er niet in thuis past, hij past niet, hij voelt zich heel anders dan anderen en hij worstelt daarmee. En zeker op die leeftijd, als je dan 17 bent, et cetera, dan wil je gewoon ergens bij horen. Dan wil je niet anders zijn dan anderen. Hè. Je wilt gewoon eigenlijk hetzelfde zijn, zo opvallen door niet op te vallen. En dat is eigenlijk wat je wil als je 17 bent. Maar dit is inderdaad een young adult genre. En ik heb wel het idee dat ik ook andere genres wil doen later, ja. Dus ben wel bezig met een plot maken voor in iets oudere personen, mensen die studeren. Want daar zijn eigenlijk vrij weinig boeken over als je in die leeftijd. Maar ook bijvoorbeeld een detective of iets meer boeken eigenlijk voor alle leeftijden. Oké, want dan een directe vraag. Is het ook deels autobiografisch? Of, Nee, het is niet autobiografisch. Er zitten wel herkenbare dingetjes bij. Ik heb natuurlijk ook die worsteling gehad, wat hij heeft gehad. Ik had die wel een stuk later. Ik studeerde toen ik daar veel meer mee bezig was. Hij is enigszins introvert. Dat ben ik eigenlijk ook wel een beetje. Hij kan zichzelf heel moeilijk accepteren. Dat had ik ook. Maar verder is hij toch wel heel erg anders. Hij is onderdeel van een vriendengroep. Die elkaar steunen. Ik ben nooit heel erg onderdeel geweest van een groep vrienden. Ik had hier vrienden, daar vrienden, et cetera, maar niet echt een groep. Hij komt van gescheiden ouders, dat ben ik ook niet. Het is helemaal niet autobiografisch. Het is allemaal verzonnen, maar er zijn kleine dingetjes die wel overeenkomen. Oké, dus wat dingen die je misschien ooit eens hebt meegemaakt, als je daar wat elementen in stopt. Ja, precies. Oké. Daar verzin je dan een verhaal omheen bijvoorbeeld. Nou, mooi. Ja, ik heb het nog niet gelezen, maar dat zal ik wel een keer moeten gaan doen, denk ik. Ja, dat lijkt me wel, ja. Met je, hè? Hey, want ik zie ook dat het een hele lange ondertitel heeft. Ja, de worsteling omtrent zelfacceptatie, geaardheid en oude waarden op de weg naar volwassenheid. Dus eigenlijk wat we tegenwoordig op Netflix wel eens zien in bepaalde series en op HBO Max en andere streamingsplatformen. Dat is natuurlijk een heel populair genre is het op dit moment. Ja. Van ik ben jong volwassen en ik zit met mezelf, ik zit met mijn eigen identiteit. Ja. Dat heb jij in boekvorm gegoten. Ja, klopt. Correct? Ja, klopt. Er zijn wel heel veel, ik denk dat mensen dat wel herkennen. Er zijn best wel veel schrijvers die dat ook hebben gedaan. Hè, zoals Splinter Chabot, die heeft een heel boek geschreven. Er zijn Koen Karis heeft een boek. Er zijn heel veel andere mensen die boeken hierover hebben geschreven. En het is een heel actueel thema. Ik denk dat iedereen dat wel weet. Dat er weer, dat het lijkt, dat het steeds meer in de verdringing weer lijkt te komen. Juist door de zichtbaarheid die queer zijn eigenlijk heeft gekregen, lijkt de weerstand weer iets te groeien in de maatschappij. Ondanks dat bijvoorbeeld inderdaad de visibiliteit op Netflix, et cetera, roept toch wel weer bij mensen een soort angst op. Het is toch een soort angst van het onbekende meestal. Het feit dat mensen er tegen zijn. Of zich er tegen afzetten, laat ik het zo zeggen. Ze zijn er niet per se tegen, maar meestal is het ook dat ze gewoon er niet genoeg van af weten om zo'n oordeel te kunnen maken. Maar ja, inderdaad, het is een bekend thema. En het is wel fijn dat is wel handig dat het nu zo in het daglicht staat, ja.
dat is natuurlijk ook een ding waar wij mee bezig zijn bij CFC Limburg. We vonden ook heel leuk dat je ons benaderde van, goh, kunnen we er iets mee? Natuurlijk, dat is wat wij heel veel doen. We zitten natuurlijk op middelbare scholen. We zijn natuurlijk voorlichting aan het geven aan middelbare scholieren. Maar ook, we hebben hier een café voor studenten. Dus het is wel de doelgroep waar dit zich afspeelt. En nu is dit natuurlijk op een middelbare school, maar dit kan zich ook afspelen op een universiteit of op een hotelschool, waar jij dan gezeten hebt. Hè? Ja, precies. Ja. Dus dat is toch op weg naar volwassenheid en je eigen identiteit leren kennen. Ja, het kan overal. Hè. Ik bedoel, 20 jaar, 30 jaar geleden was het misschien allemaal iets later. Nu komt het allemaal iets vroeger. Het is ook veel meer ontwikkeld. Er zijn veel meer dingen al geaccepteerd die vroeger niet konden, gelukkig. Dat is, en mensen, in ieder geval in de meeste gevallen, komen er mensen ook gewoon veel meer mee in aanraking op vroegere leeftijd, waardoor zij het, tenminste in mijn geval was dat zo, omdat ik in mijn omgeving niet direct daarmee in de aanraking kwam, duurde het bij mij best lang voordat ik zoiets had van, dit is niet raar, dit is gewoon zo. Maar ik denk dat dat nu wel veel beter is, dat mensen daar op een jongere leeftijd mee in aanraking komen en dat ze zich dan zelf beter kunnen, sneller kunnen accepteren. Ja, mooi, inderdaad. Ik heb nog 2 vragen en daarna ga ik jezelf in de woord laten, want je wil natuurlijk een stukje gaan voorlezen uit het boek. Dat hadden we ook afgesproken. Je had zelf wat vragen me doorgegeven. En ik vond eigenlijk 1 vraag die je me had doorgegeven. Wat is het beste advies dat je ooit hebt gekregen? Die vond ik eigenlijk een hele leuke vraag, die je voor jezelf had opgeschreven. Ja. En dat triggerde me eigenlijk wel een beetje. Oké. Vertel, wat is jouw beste advies? Dat is grappig. Want het beste advies wat ik ooit heb gekregen is niet zozeer gerelateerd aan dit eigenlijk. Niet zozeer gerelateerd aan een boek, maar dat is wel een vraag die ik wel vaker krijg. Als ik zo'n boek schrijf, dan krijg je een paar vragen heel vaak. En heel vaak gaat het over inspiratie, over of het inderdaad autobiografisch is of niet. En of over dingen van wie mij advies heeft gegeven. Maar het beste advies wat ik ooit heb gekregen is van mijn vroegere baas. Het is een vrouw die al 30 jaar in Parijs woont en ze is van origine Amerikaans. En zij zei een keertje, ik zal het in het Engels zeggen, do better if possible, which is always possible. Oké. En dat vond ik wel mooi en zij legde dat natuurlijk ook uit aan mij, wat ze daarmee bedoelde. En dit komt trouwens van een horlogemerk, dat heet Vacheron Constantin. Dat is een Frans horlogemerk, die maken hele dure horloges. En dat is eigenlijk een soort leidraad geworden voor mij. Want als jij ergens, als je iets doet, doe het dan zo goed mogelijk. Want dat is niet alleen een manier om naar de buitenwereld te laten zien dat je iets kunt, maar het is eigenlijk ook voor jou, voor jezelf, een bevredigend iets. Als jij het zo goed mogelijk hebt gedaan, dan is dat voor jouzelf ook een soort afsluiter van oké, ik heb het zo goed mogelijk gedaan, that's it. En ik vond dat heel mooi. Dat advies neem ik elke dag mee. Nou, dat is ook een goed motto voor de rest van wat nog komen gaat. Precies. Eigenlijk heb ik stiekem nog 2 vragen, maar goed, 1 kan heel kort zijn. Blijft het bij dit boek, want dit smaakt toch wel naar meer, of niet? Ja, nee. Zoals ik eerder zei, ik heb wel de intentie om meer boeken te schrijven. Ik ga sowieso door met schrijven. Of ik dan die boeken ook ga uitbrengen, dat zie ik dan wel weer. Maar het is in ieder geval, de intentie is daar, ja. Okay, dan de laatste vraag, en dan laat ik je helemaal los. Waar kunnen we dit boek kopen? Ik heb vandaag een paar boeken bij me. Dus als mensen in de zaal interesse hebben, dan kunnen ze het direct bij mij kopen vandaag en kan het ook signeren. Verder ligt het bijvoorbeeld in Maastricht bij Boekhandel De Tribune en in de omliggende Margraten en Heerlen bij een boekhandel.
En online ook uiteraard bij bol.com, bruna.nl, Bookscout, dat is de uitgever, bookscout.nl. Daar kunnen mensen het boek kopen. Dus mensen kopen het boek als jullie getriggerd zijn dadelijk door jouw stuk dat je gaat voorlezen. Ja. Ik ga het podium aan jou laten. Oké. Veel plezier. Ja, dankjewel. Applausje voor Mario. Even kijken. Goed, ik zal een passages voorlezen uit het boek. Ik ga niet een lang stukje doen, maar het zijn telkens een paar korte stukjes. Even kijken. Weet je. Daar stond hij dan, midden in die volle zaal. Max wilde dansen op de muziek. In plaats daarvan stond hij met een meisje te zoenen. Goed begin van het jaar, met een leugen, dacht hij bij zichzelf. Maar als hij zijn ogen dicht had, was het niet anders dan het zoenen van een jongen. Daar had hij meer verstand van. Op internet waren verschillende websites en apps om leuke leeftijdsgenoten tegen te komen. Maar alles moest wel met heel veel voorzorgsmaatregelen om te voorkomen dat zijn vrienden erachter kwamen. Openbaar vervoer, had hij een fiets, een brommer, dus hij kon altijd ergens naartoe. Nee, even focussen. Je kunt toch niet staan zoenen met iemand en dan aan heel iets anders denken. Hij voelde zich misselijk van bedrog. Het meisje was er duidelijk helemaal in opgegaan en had haar hand op zijn heup laten zakken. Max dacht, ik moet nu stoppen. Hij zoende rustiger en stopte. Ik heb dorst, zei hij en wilde bijna weglopen. Maar toen dacht hij even na en draaide zich om. Wil je ook nog een drankje? Even kijken. Nou, dit stukje gaat over een herinnering. Het spreekt voor zich. Diep in zijn gedachten verzonken, sprong zijn brein zoals gewoonlijk van de hak op de tak. Hij moest opeens aan Daan denken. Toen Max 15 was, werd hij voor het eerst verliefd op een jongen. Het was niet van lange duur, want hij wist van tevoren al dat het toch niets meer of minder kon worden dan een eventuele vriendschap. Omdat Daan waarschijnlijk gewoon hetero was. Maar als je verliefd was, zag je de dingen die er niet zijn. Hij dacht in Daan ook een homo te zien, maar wist nu bijna zeker dat dat niet zo is. Het was een crush. Hij herinnerde zich de eerste keer dat hij Daan zag. Een hunk, om het zo maar te zeggen. Daan had halflang donkerblond haar dat naar voren viel op zijn voorhoofd. Zijn huid was gaaf en glad. Hij had grote ogen, een smalle neus die helemaal recht was. Als Daan lachte, smolt Max weg. Zijn volle lippen trok hij dan omhoog en er ontstond een klein kuiltje bij zijn rechterwang dat hem alleen maar schattiger maakte. Maar Daan was eigenlijk helemaal niet schattig. Het was een felle jongen vol energie. Hij droeg altijd jeans en die leken wel op maat gemaakt voor zijn billen. Weer een wegsmeltmoment. Zijn eerste ontmoeting met Daan was heel apart. Daan kwam de klas in waar Max ook zat. Hij keek nonchalant om zich heen. De docenten ook. Is dit lokaal 3? Vroeg Daan. Dat klopt, zei de docenten. Oké. Mag ik vragen wat jouw naam is? Ja, ik ben Daan. Daan Franke. Oké, Daan. Volgens deze lijst zit je inderdaad vanaf vandaag in deze klas. Ga maar zitten. Daan ging in het midden van de klas zitten, op de enige stoel die nog vrij was. Max keek hem schuin van achter in de rug. Daan, vertel eventjes wie je bent, aangezien je nieuw op deze school bent. Daan zei, wat moet ik zeggen dan? Iets over jezelf, of waarom je hier op school zit. Oké, ik ben Daan, ik woon sinds kort in de buurt en heb daarom van school moeten wisselen. Dat is de dichtstbijzijnde school, dus vandaar. Nog meer? De docent knikt en zegt, ga maar door. Ja, weet ik veel. Ik sport graag, luister naar muziek en handtekeningen kosten €5. Iedereen moest lachen.
Daan was er heel rustig onder, zelfs een beetje bij de hand. Dat, samen met zijn uiterlijk, zorgde meteen voor aantrekkingskracht bij Max. Iedereen stelde zich voor en Max voelde dat hij zenuwachtig werd om zijn naam te zeggen. Zenuwachtig. Hij was nooit zenuwachtig. Zelfs niet als hij een spreekbeurt of wat dan ook moest doen. Waarom nu opeens wel? Het was zijn beurt. Ik ben Max, zei hij. Hij keek naar Daan. Daan keek ook naar hem. Max keek weg en voelde zijn kop vuurrood worden. Wat is dit, dacht hij. Hij kon niet eens meer praten. Hij voelde rare kriebels in zijn keel en maag. Het gevoel verwarde Max. Het was hetzelfde gevoel dat hem op de een of andere manier graag bij Daan in de buurt wilde zien. Hetzelfde gevoel dat hem constant aan hem liet denken. Hij wilde hem aanraken, voelen, zoenen. Max was er van onder de indruk. Hij had dat nog nooit eerder gevoeld. Kijken. Eenmaal thuis ging hij meteen naar zijn kamer. Hij pakte zijn koptelefoon, dit keer niet die stampende beat die hij normaal gesproken luisterde, maar iets meer dramatisch. Hij voelde zich ongelukkig. Niets, maar dan ook niets, klopte. Niets kon gewoon goed gaan. De realist in hem wist dat dat niet waar was. School ging goed, sport ging prima, maar toch. Een traan schoof over zijn wang, een traan van adrenaline. Het voelde alsof hij vandaag een beetje was gestorven. Hij sloot zijn ogen en voelde de traan rollen. Hij stelde zich voor dat in die traan alles zat dat er vandaag was gestorven in hem. De volgende ochtend lag hij naar het plafond te kijken. Hij had geen oog dicht gedaan. Hij keek naar zijn kussen. De traan was verdampt. Het voelde symbolisch. Kijken. Nou, ik zal nog 1 of 2 kleine stukjes doen. Okay. Kun je een beetje dansen dan? Vroeg Daphne. Ook Sven keek hem aan en Max zei nonchalant: "Mwah, ik ben niet zo'n danser. Ik kijk liever naar anderen als ze dansen. En jij?" Daphne zei: "Oh nee, helemaal niet. Ik kan er niks van." Sven lachte en vertelde: "Het is echt waar wat ze zegt. Ze probeert zich meestal in te houden, maar als ze heeft gezopen wil ze nog wel eens losgaan en dat is echt niet het aanzien waard." Max en Rob lachten en Daphne gaf Sven een elleboogstoot. Voordat Max het door had, zei hij: "Mietje." Sven keek hem aan en Max voelde weer dat rare gevoel. Die jongen kon echt spreken met zijn ogen. Hij glimlachte ondeugend en de warmte sprong eruit. Max kreeg het er heel warm van. En hij keek recht in Svens ogen. What the fuck? Die ogen schitteren. Sven keek eigenlijk net iets te lang. Als iets je niet interesseerde, dan draaide je je ogen gelijk weg. Te lang was eigenlijk maar net een halve seconde langer dan niet te lang. En dat was dan tegelijk te lang. Het zat hem in het moment. Je keek iemand aan als hij sprak, maar als hij of zij stopte met praten en je bleef kijken, dan was het binnen een paar milliseconden al te lang. En nu iets vreemds, het was gewoon zo. Maar net te lang geeft je een vreemd gevoel. Waarom keek Sven zo lang? Ik ga even iets verder. Eigenlijk vrijwel op het einde, maar ik ga niks... iets wat niet echt iets verklapt.
Max slikte, ademde diep en probeerde een glimlach tevoorschijn te toveren. Het lukte half. Van binnen had hij pijn. Van buiten glimlachte hij. Het liefst wilde hij door de grond zakken. Zo stond hij vooraan in die zaal. Hij had het gevoel dat iedereen zijn pijn kon zien. Dat iedereen zijn pijn kon voelen. Daphne deed het woord en daarna Sven ook nog even, maar Max luisterde niet. Blijf staan, Max. Blijf staan, vertelde hij zichzelf. Na het laatste applaus kon hij niet meer. Hij liep weer naar boven en ging op de zolder zitten. Het was donker, hij keek naar de sterren. Hij kon zichzelf wel voor de kop slaan. Hoe kon het dat hij nu pas merkte hoe diep zijn crush op Sven was? Hij was zo met zichzelf bezig geweest, met het feit of hij wel of geen homo was, dat hij helemaal vergeten was om te luisteren naar zijn gevoel. Nou ja, hij bleef een jongen en jongens luisteren nou eenmaal niet zo snel naar hun gevoel, toch? Wat was dat toch met hem? Waarom dacht hij alleen maar na over wat andere mensen en hoe dingen horen? Waarom dacht hij alleen maar na over andere mensen en wat andere mensen zouden zeggen en hoe dingen horen? Waarom kon hij niet gewoon zichzelf zijn? Wat maakt het uit of andere jongens niet gevoelig waren? Hij was het wel. Wat maakt het uit wat normaal was? Hij was het niet. Dat was oké. Had hij maar geluisterd naar zijn gevoel, dan was het misschien niet als zo'n shock gekomen. Hij snapte ineens ook heel goed dat hij dit nooit voor een meisje zou voelen. Hij was homo en dat ging nooit veranderen. Hoe kon hij zo blind zijn geweest voor zichzelf? Hoe kon hij zichzelf zo hebben voorgehouden dat hij misschien hetero was, terwijl het zo duidelijk was? En nu was het te laat. Sven had een relatie met een andere jongen en hij kwam te laat. Hij was boos op zichzelf. Vandaag was de langste dag van het jaar, 21 juni. Een dag die zo spannend begon en die zo verrot eindigde. Nou, dankjewel Mario. Applaus voor Mario. Dankjewel. Nou, kom even hierbij je staan. Of zitten. Wanneer ga je naar Videoland toe? Videoland? Ja, dat is toch gewoon bijna de Nederlandse hartstopper, dit? Oh ja, het zou kunnen. Het zou bijna kunnen, hè? Ja, we moeten eerst een regisseur vinden. Nou, wie weet, ergens dat boek droppen, ergens in Hilversum. Misschien komt het wel goed. Ja, wie weet. Het zou wel mooi zijn, hè? Het zou grappig zijn, ja. Ja, het past een beetje bij dit weekend. We hadden gisteren CC Songfestival en dat was het Nederlandse regenbooglied, werd daar gevonden. Nou, het zou toch mooi zijn als we daar dan wel gerust wat boeken signeren. En anders, jullie hebben net gehoord welke kanalen te koop is. Koop vooral zijn boek. Dankjewel. Nog een keer een applaus voor Mario. Nou, zoals beloofd gaan we nog even verder. Maar we doen even 5 minuten pauze. Dus we zijn zo terug. En dan komen nog 3 mensen bij jullie terug met hun eigen voordrachten. Tot zo.
anymore. But I got an emptiness deep inside. En voor de mensen op de stream, ik refereerde net al aan het CSC Songfestival. We gaan het winnende liedje van gisteravond draaien van Roze 50 Plus, Michel Spekkens. En voor de mensen hier, het staat hier ook op de tv. Jullie kunnen dan even kijken naar wat gisteren zich heeft afgespeeld in Leeuwarden. Waar Roy tevens ook aanwezig was. Ik zie je, en wat ben je mooi. Toon je maar, verstop je nooit. Geen ander die de leiding heeft. Kies voor jezelf, wees jij en leef. Ik weet heel goed hoe je je voelt. Wat je met anders zijn bedoelt. Ik ben dezelfde weg gegaan. Moest al die demonen ook verslaan. Geef toe aan vlinders in je buik. Klim de hoge duikplank op en duik. Want in het water van de waarheid ligt vrijheid voor je klaar. In het water van de waarheid worden mooie dromen waar. Anders zijn, niet worden gehoord. Acceptatie is het sleutelwoord. Wees trots, trots op wie je bent. Je bent een hele leuke vent. Mannenliefde vindt niet elk oké, maar daar zit ik niet meer mee. Ondanks alle haat en alle pijn heb ik geleerd mezelf te zijn. Geef toe aan vlinders in je buik. Klim de hoge duikplank op en duik. Want in het water van de waarheid ligt vrijheid voor je klaar. In het water van de waarheid worden mooie dromen waar. Ik zie je worsteling, dit was ooit mijn gevecht. Laat je maar zien, wie ben je echt? Word gelukkig jongen, gelukkig en blij. Ga voor de liefde, voor die hele speciale hei. Geef toe aan vlinders in je buik. Klim de hoge duikplank op en duik. Want in het water van de waarheid ligt vrijheid voor je klaar. In het water van de waarheid worden mooie dromen waar. Veel zijn als wij, een heleboel. Kies met je hart, volg je gevoel. Ontdek, maar verstop je nooit. Ik zie je,
en wat ben je mooi. Ik ben nog niet klaar.
mic here. Voor de mensen die net zijn binnengekomen, we zijn hier bezig met Literair Rosé. Dus we hebben wat mensen die wat zaken aan het voordragen zijn uit eigen werk. We hebben net een boekpresentatie gehad van Mario de Vrouwens. Maar zoals afgesproken gaan we na de pauze verder met nog wat mensen die uit hun eigen werk gaan voorlezen. En John Marten is aan de beurt. Alweer. Maar je had nog 2 stukjes die je wilde voordragen. Dus, Ik ga geen hele verhaal meer doen, want dat is allemaal te lang. Ik ben benieuwd. Mag ik een beetje licht hebben? Ja. Oké. Het is de 40 plus sterkte, hè? Ja, 40 plus sterkte. Dit gedicht heet Tijd. En ik ben opgegroeid bij hele oude pleegouders. En daar is dit eigenlijk een beetje op gebaseerd. Tijd, die is niet te koop. Tijd ligt niet op een grote hoop. Tijd, je kunt hem niet vervangen. Niet in een gouden kootje vangen. Maar tijd hebben we allemaal tekort. Nog net genoeg voor een hobby of sport. Tijd kunnen we eigenlijk niet missen. Net genoeg om ons voor een feest te verfrissen. Voor werk, voor school, voor een goede vriend. Maar helaas niet voor degene die het echt verdient. Vaak eenzaam en alleen, zitten in een stoel, starend naar de deur, met een hoopvol gevoel. Maar de deur blijft dicht. Niemand had nog tijd. De tijd voor vandaag was op. Morgen misschien wat tijd. Wat we echter door de tijd vergeten zijn, hun tijd was er altijd voor ons. In vreugde en in pijn. Even kijken. En de tweede heeft de titel Leven. Leven met mij... Oké, die valt. Leven met mij is moeilijk. Leven met mij doet soms pijn. Maar mijn leven zelf doet ook pijn. En toch houden ze van mij. Leven, ik maak soms fouten. Leven, ik ben niet altijd even lief. Maar mijn leven zelf is ook niet altijd lief. En toch houden ze van mij. Leven met elkaar, dat doet leven. Leven met elkaar, dat brengt hoop. Ik hou evenveel van hun als zij van mij. En samen, ja, samen komen we er zeker. Bedankt, John. Voor de aanwezigen, jullie zagen dat de politie binnenkomen. Er is niks engs aan de hand hier. Maar er was gewoon even de werkagent die even hallo kwam zeggen. Want daar hebben wij ook hele goede connecties mee. Ja, ik zie Michel, ik zie Roy, ik zie Stefania. Wie wil naar voren komen? Nou, Michel wil naar voren komen. Die heeft nog een aantal gedichten. Dus Michel vond het toch wel spannend net voor de microfoon, zei hij me net. Heel spannend. Maar we gaan het toch nog een keertje doen. Nog een keer proberen. Daarom. Geniet van de gedichten die Michel gaat voordragen. Weer 2 mooie gedichten van Roy Blazer. Hij zo aardig, lief en teder, praat zo zacht en vredig. Hij geniet elke dag en ziet mij ook echt staan. Ik zie hem als een vriend, misschien wel meer, maar ik pas op. En hou wel afstand, misschien ben ik wel gebroken in het verleden. En durf daarom niet meer veel, maar met hem leef ik weer, zoals voorheen. Dit gevoel wil ik voor altijd, zo vredig en voldaan. Leven als nooit tevoren, ik heb geen verwachtingen. Wel gevoelens, jij erkent die en stelt me gerust. Er voor elkaar zijn, daar draait het om. Als vrienden of een beetje meer, dat is de vraag, maar dat zien we wel weer. Het tweede gedicht, dat heet Het leven. Het leven dat soms een onverwachte wending heeft, iets wat je totaal niet verwacht.
Dat brengt je op een ander pad dan gedacht, terwijl je op het moment niet omgeeft. Het pad dat je niet wilde bewandelen, omdat je het vorige leuker vond. Je wilt terug naar het vertrouwde mooie pad, gewoon omdat je de weg daar beter weet. Een afslag brengt je terug naar het vorige pad, nu je sterker bent en beter de weg weet. Je hebt meer geleerd, zodat je niet dezelfde fouten maakt als je toen eens deed op het vorige pad. Het vorige pad geeft je een tweede kans, sla het niet af, maar leer hieruit. Dankjewel Michel voor wederom deze 2 gedichten. Dan komt Stefania nog een keer naar voren. Stefania zal zichzelf weer inleiden. Well, this poem goes about having an easy life and the questions about it. I'm curious about something. What is an easy life? I think it's not having to deal with problems and struggles, but anyone has this, right? So does an easy life even exist? Some people think that I have an easy life. Hell, even I try to convince myself I have that. But I'm constantly wearing a mask. It looks like I'm okay, but I'm always fighting in a sick mind game. It's tearing me down, and I feel like I'm losing. I need help before I collapse, but my mask is in the way. So, another question is there someone who cares enough to see through the mask and reach out? Dankjewel Stefania. Ik hoop nog meer van je te gaan horen in de toekomst. Maar we gaan dat vaker doen, hebben we ons al voorgenomen. We hebben het al eerder genoemd en het is al vaker besproken dat we vaker aandacht gaan geven aan schrijvers. Dus vanavond was Mario hier. Maar als mensen kijken en je hebt iets geschreven of je wilt onder aandacht brengen, neem contact met ons op. Ja, we gaan afsluiten met Roy. Roy heeft nog een aantal gedichten. En dan daarna is het café nog even open. Roy, neem plaats. En leid jezelf weer in, zoals net. Nou, het eerste gedicht dat heet Eenzaam Gevoel. Het gaat eigenlijk over een gevoel wat je hebt als je doet niets, om je eens heel eenzaam voelt en je moet het even kwijt. Dit eenzame gevoel dat ik voel van binnen. Vergeten om te lachen door de gebeurtenis. Hoe kon dit zo wenden? Hoe veranderde dit zo ineens? Verlaten zonder het door te hebben. Verlaten zonder het te weten. Dit eenzame gevoel Nee, dat ik niet kon voorstellen. We hebben namelijk een Zal ik eerlijk zijn of blijf ik stil? Dit gevoel wil ik niet en doet pijn van binnen. Ik moet het zeggen en me niet verschuilen. Zeggen, de kop is er echt, dat lucht op, ook al is dat lastig. Wat ligt de lat meteen Denk hoog. ook aan jezelf en cijfer je niet weg. Stem, tekst, jij doet ertoe, vergeet dat niet. Wij keken elkaar net hier aan van wauw. En zo knap, want om de aftrap te doen is gewoon extra moeilijk. Het tweede gedicht heet Hoop. En dat belooft heel veel voor. Het gaat er eigenlijk over om toch nog hoop te hebben. Hoop. Hoop is iets dat niet snel vergaat. Alinda? Wanneer je zeker weet dat je ergens voor gaat. Nou, wat mij meteen hoop zal blijven opviel, bestaan. heb ik ook opgeschreven. Ook wanneer de klok heeft stilgestaan. En dat vind ik echt een compliment. Hoop Wat zal ik met ook heel leuk tegenslagen niet vond, getemd is worden. dat jij Al liggen er gezicht, scherven van boren. heel erg gebruikt, maar mimiek. Hoop begint bij dat je jezelf. lijf heel klein Dus luister niet blijft naar die 11. in, het vertellen van je verhaal. Maar dat Hoop klopt moet je ook niet helemaal bij verliezen. een liedje. Dus Dus erg luister mooi, niet naar die adviezen. Klaas Hoop kan de Pekkermens, toekomst Roos 50 veranderen. plus. Vertel dat de anderen. Hoop is iets dat uitkomst biedt. Dus verlaat het niet. En laatst heb ik een kort verhaal geschreven via een schrijverscursus. En dat God! Wij zijn Het verhaal heet Violence. Wij doen mee. En Jantje zit te malen op alles wat anders zou kunnen. Met En hij het nummer verkeerd Part doet volgens bekende. We hebben dit nummer zelf geschreven. Dit gaat de Het laatste erover tijd veel eigenlijk vaker dat zo. als je als LHBT-koppel Hij moet alles op de manier doen zoals anderen zouden willen. willen. Hij weet niet meer wat hij moet doen en is er vaak verdrietig door. Zijn goede vriend Piet
heeft hem een muntje gegeven. Hij liet hem weten dat als het even niet gaat, hij aan hem moet denken. Snel pakt hij het muntje erbij en krijgt meteen een beeld van Piet in gedachten. Draaiend aan het muntje valt hem op dat de munt 2 keer hetzelfde plaatje heeft en alleen goed kan uitpakken voor hem. Wat zou dit nu betekenen? Is het door Piet met opzet gedaan? Hij denkt terug aan wat Piet hem zei. Jij bent uniek in alles wat je doet. Niemand is zoals jou. Jantje kijkt terug naar de munt, 2 dezelfde kanten. Dat is uniek. Jantje gooit de munt lachend op. Verliezen kan u niet. Dankjewel, Piet. En dankjewel, Roy. Dit verhaal markeert ook het einde van deze literaire rosé. Wil je zelf iets voordragen? Hou onze socials in de gaten van Café Rosé en CFC Limburg. Heb je interesse iets voor te dragen? Stuur ons een privébericht. En dan ben je misschien snel ook hier op het podium te vinden. Fijne avond.